Yes mensen, Gebroeders Wolf is weer terug met aflevering 5 van Ik Heb Je Bek. We staan weer op de lijnbaan in Rotterdam. We gaan vandaag weer kijken wie elkaar het beste kent. Let's go! Je naam is? Mirai. Hoe? Mirai. Mirai en? Jada. Mirai en Jada. Je naam is? Irvi. Irvi en? Amy. Amy. Irvi en Amy. Welke parfum gebruikt Mirai het vaakst? Chanel. Chanel en jij hebt? Ook Chanel. Ook Chanel. Helemaal goed. Heb je ooit parfum voor haar gehaald? Nee, ja, nee. Gewoon van elkaar pakken gewoon. Gewoon stelen van elkaar? Ja. Pakken, stelen. Nooit meer teruggeven? Nee, ja, dat is ook van mij. Ja? Geldt het ook voor andere dingen? Ja. Ja, alles. Ja, gewoon alles. Zelfde vriendjes? Ja, gewoon delen. Ze zeggen delen. Wat is het slechtste advies dat jij ooit hebt gegeven aan iemand? Ga terug naar je ex. Ga terug naar je ex. Ja, heb je dat ook? Ga gewoon. Ga gewoon. Oké. Waarom moest je terug naar je ex? Ja, zij zei, ga gewoon terug naar hem. Maar dat was geen goed advies. Nee, waarom niet? Hij is geen goede jongen. Slechte jongen. Afkomst? Turks. Turks. Turken zijn slechte... Ja. Allemaal? Allemaal toxic. Niet doen. Allemaal. Waarom moest je terug naar haar ex? Gewoon. Gewoon zomaar? Ja, gewoon zomaar. Jij wilde hem ook hebben. Jullie delen toch alles? Ja, daarom. Ja, hè? Zeg ze. Jullie zijn ziek, man. Wat was je ergste moment met de jongen ooit? Dat hij me ging pranken dat hij verkeerding wou met mij. Hij ging je pranken, dat is gemeen, man. En wat heb jij staan? Ik had niks. Je wist het niet. Verzinnen. Waarom ging hij je pranken? Hoe ging dat moment? Hoe heet hij? Zeg hem. Ik ga hem uitschelden. Hij heet Kishido. Kishina, wat doe je nou? Ik kom voor je op, hè? Nee, maar wat deed hij? Hoe prankt hij jou? Gewoon via app ging het zo van ja, ik vind je echt superleuk. En het moest eigenlijk van haar, hè? Het moest van jou, maar je kent het moment niet. Nee, kijk, zeg maar. Ik was goede vrienden met hem en dus hij wou iemand pranken. Dus ik zei prank Amy en toen had ik dat gedaan. Maar ik had heel het ding niet eens verzonnen. En jij geloofde Hij het. zei wel iets anders, hoor. Geen ruzie maken, dat is niet bedoelen, hè? Oké, ik sta hier weer met twee mensen. Je naam is? Shania. Shania en? Chandri. Sorry? Chandri. Chandri, jullie zijn sowieso Antillianen. Ja. Ja. Wat is je naam? Norman. Norman en? Ryan. Op welke leugen heeft hij jou ooit op betrapt? Nou, ik bel elke dag met hem. Dus ik zei tegen hem, ik ben moe, ik ga slapen. En hij belde mij een uurtje later en hij zei tegen mij zo van... Ik zie je bent al een uurtje actief op Snap. Ah, lekker, hij heeft je betrapt. Lekker toch, ja? Ja. Was dat het? Wat heb jij staan dan? Ja, ik had gezet staan van dat zijn de andere mensen naar buiten gingen. Je hebt hem gewoon geboycott, ben je met andere mensen gaan chillen? Ja man, hij hoeft niet alles van mijn leven te weten. Zo, oké. Gemeen, hè? Ja. Ik ga je wat vertellen, hè? Zo zijn alle vrouwen, hè? Bereid je maar voor. Waar schaam je je het meest voor? Neus. Je neus, waarom? Een beetje goed. Nessie heeft groter. Ja. Zou je me willen veranderen? Nee, maar het is wel iets waar ik naar kijk. Oké, is goed. En Chimeens, wat vinden Chimeens ervan? Ja, ze zeggen grote neus is mooi, maar ik vind het zelf niet zo mooi. Ze vinden het gewoon mooi. Oh, dan hoef je niet te stressen, toch? Ja, weet ik, maar voor mijzelf toch. Ik doe niet voor de dames, snap je? Voor mezelf. Hey, wat heb jij? heb ik wel fout, wel. Ik heb hier over dames praten. Schaam je je over dames praten? Waar schaam je je het meest voor? Voor mijn moeder. Waarom? Ze zet me voor iedereen, bij iedereen zet ze me voor schut. Daar heb je moeders toch voor? Oh my Wat god. doet ze dan dat je denkt, mama? Bijvoorbeeld, ik ben aan het bellen en dan zegt ze zegt tegen mij, met wie ben je aan het bellen? Terwijl ze weet donders goed met wie ik bel. Gaat ze zeggen, hang op. Gewoon brutaal doen, weet je. Wordt gewoon irritant. Wat heb jij staan dan? Ik heb staan haar lach of hoe ze eet. Je vindt haar lach lelijk? Nee, maar gewoon. Ze lacht extra. Lach extra. Lach even. Nee. Ja, oké, ik snap hem. Oh, Ik lach gewoon als een oude opa. Ik lach als een opa. wat is het ergste date dat je ooit hebt meegemaakt? Mond stonk naar zalm. Die zijn echt niet goed. Oh, die had ik niet, nee. Die had je niet, die had Ik je. spreek met haar af. Ik denk, ai, mooie chickie, dit, dat.
Yo, ik praat met haar, dit, dat, je toch, we zijn wat gaan eten. Daarna ik zoen haar, broer. Oh la la, wat ik daar uit die mond komt, hè. Oh, Uit haar mond of jouw mond? Uit haar mond. Oh. Gelijk naar Oslo gegaan, ik zeg je eerlijk. Dat kon eigenlijk niet. We zijn uit eten, maar we hebben niet zalm gegeten, snap je? Dus die mond ruikt gewoon zelf naar zalm. Heb je gezegd, moet je toevallig sporten live? Nee, bro, ik ben gelijk naar huis gaan. Als je een dag een jongen kon zijn, wat zou je dan doen? Sowieso met meisjes fixen en zo. Je zou meisjes fixen. Ja, Welke meisje zou je fixen? ik denk Latina's. Hey, die zijn hoofdpijn, hè? Ja, ik weet, maar ja, een beetje hoofdpijn is oké toch? Wat zou ze doen, dacht je? Meisjes fixen. Meisjes fixen? Ja. Ja, want jij doet dat ook, hè? Maar ook Latina's. Ja, Ja, wat vind je leuk aan Latina's? gewoon. Ik weet niet hoe ik me uitleg, gewoon. Ze hebben volle, Ja. ze hebben billen. Ze hebben billen. Je naam is? Kira. Kira. En Angelina. je naam is? Joey. Joey. En Melissa. wat is jouw favoriete parfum? Ik dacht Dior of Guess of zo. Dior of Guess? We gaan kijken of je goed hebt geguessed. Nee, het is Victoria's Secret. Ja, zijn body mist. Zou hij dat moeten weten? Nee, dat hoeft niet. Ik weet niet Oké, dat hoeft niet. dat hij aan me ruikt of zo. Wat was je ergste date ooit? Zijn moeder kwam binnen. Holy mother of Jesus! Wat waren jullie aan het doen? Gewoon film kijken. Netflix en chill. Ja. En toen, wat zei die moeder? Dat we naar beneden moesten komen. Ze bleef daar staan en zei kom naar beneden en ze liep... Ze deed zo de deur open en ze keek zo en ze zegt nu naar beneden komen en toen. Ja. 1 minuut stilte. Wat had jij staan? Ik had hem niet opgeschreven, want ik wist het niet. Je wist het niet. Wist je dit niet? Nee, Heeft je nooit verteld? nee. En dat was een date? Ja. Hoeveelste date? Ik weet niet. 5e of zo. Wat was jouw ergste date ooit? Oh, dat heb ik eigenlijk niet. Heb je niet? Je hebt nooit date gedate? Nee. Oké, brave meid. Wachten, hè? Ja, Wat was je? 15. 15. Even wachten nog. Ja. Zeker 5 jaar wachten. Is- Ergste date wat je hebt meegemaakt? Nou, iemand wilde mij zoenen bij de McDonald's, maar ik ben weggerend. Wie wilde jou zoenen? Ja, ik ga geen namen noemen. Dat is ook schande voor hem. Nee, maar kom echt. Gewoon een jongen. Ja, is gewoon een jongen. Maar waarom wilde hij jou zoenen? Hij vond mij leuk, maar ik hem niet. Maar je kent hem wel. Ja, ik ken hem. Maar hoe probeerde hij je? Nou, zeg maar, hij kwam veel te dichtbij mij en dat vond ik een beetje... Nee, ik vond... Om in je comfortzone. Ja, dat vond ik niet oké. Dat kan niet. En ik ben weg. Kwam hij niet achter jou aan? Nee, Zo graag wou hij jou dus niet. blijkbaar dus niet. Wat heb jij? Ik had niks opgeschreven. Niks opgeschreven. Nou weet je dat. Iemand wilde haar zoenen. Maar Je moet vaker met haar zijn om haar te beschermen, man. Ja hoor, Oké dan. Ben je links of rechtshandig? ik had rechts. Je hebt rechts en je hebt... Ik ben links. Ja, dat is fout. Ze is links, man. Ik wist dat niet eigenlijk. Oké. 3 jaar, hè? 3 jaar, hè? Ja, erg hoor. Wat is dit? Is hij links of rechtshandig? Rechts. Zeg links. Rechts. Links. Ah ja, te laat, man. Ik wou je nog helpen. Oh, wat voor type jongens val jij? Ik denk een beetje getint, ouder, wat langer en misschien iets van moeilijks of zo. Een beetje getint, ouder. En langer. Hoe oud? Wat moet de leeftijd dan zijn? 15, 16. 15 jaar verschil. Nee, 15 of 16. Zeg maar 1 of 2 jaar verschil. Oké. Oh, wat voor type val je? Ik heb geen team. Je hebt geen type. Wat moet die jongen hebben dan? Gewoon ietsjes ouder. Of mijn leeftijd, dat was het. Ja, dan heeft hij dat wel goed. Ouder dan jou. Ja. Oké. En val je op getinte jongens? Ik vind alles oké. Alles oké. Ja. Wit, blank, Ja, alle kleuren van de regenboog. zwart. Alles is oké. Alle kleuren, regenboog ook. Alles is oké. Je hebt vandaag heel veel dingen geleerd. Heel veel eigenlijk hoor. Is goed, ik sta hier weer met 2 dames. Je naam is? Amaya. Amaya. Julie. Waar kom je vandaan? Aruba. Hey, praat je met mens? Un tiki. Tiki, bon, hobby bon. En jij? Waar kom je vandaan? Aruba tambe. Ook al, hobby douche. Mi me zenden, tami en dan. Ja. Je naam is? Eeuw man. Ejoep en? Marwa. Wat is het meest gênant moment dat je hebt meegemaakt? Oké, 1. Ik ben voor mijn ex gevallen. Oh. Je bent voor je ex gevallen? Ja. Dat wil je nooit meer voor hem vallen? I see what you did there. Hij was like, ben je oké? En ja. Waarom vond je dat gênant?
I don't know, het was net uit. Dus ik, I wanted to be a bad bitch and I just fucking fell. Hij ging je niet uitlachen, dit is toch een goede ex. Hij ging je helpen. Yeah, he's a good guy. Shout out to my ex. She wants you back. No, I didn't say all that. Oké, wat heb jij staan? Wat is het meest gênant? Waar ik bij was, birthday blouse. I think you know what I mean. Tell me, I want to know more. Oeh, am I allowed to? Ja, okay. go lang. Her birthday party. Was er een man en hij had shots voor ons gekocht. En hoe heet het? Nou, hij was aan het dansen en hij zat zo van oké, rub my belly. En dan dat soort dingen. Dat was heel grappig. Ja. En daar was ik bij en dat was gewoon heel awkward. Birthday shenanigans, birthday things. Maar wat? My birthday stays at my birthday. Hij wilde dat jij over zijn buik... Ja, he was like, rub my belly. Raar. Apart, wie nodig jij allemaal uit op je verjaardag? Nee, Was het uit? Nee, ik zat in VIP en toen was hij op de andere table. Wat is je ergste date ooit? Overging, zeg maar, toch? We kwamen het restaurant niet binnen omdat je volwassen moest zijn, toch? Je moest 18 plus zijn. Hij stond... Je bent gewoon geweigerd terwijl je met een date was? Ja, man. Wat ging je toen doen? Bij 108. Maar wat ging je toen doen, toen je geweigerd werd? Waar ging je... Echt anders gewoon toen... Vond je niet erg? Nee, is vond niet erg, man. Ja, jij bent sowieso rood of iets? Een beetje, ja, dat was dus die probleem, man. Was wel een beetje... Hoe oud was je toen? Ik was toen 16, man. En zij ook? Ja, man. Zo, nooit meer naar 108 gegaan zeker? Nee, man. Nooit meer. Wat had jij? Ik heb geschreven geen date. Dat hij solo alleen thuis met zichzelf zit te spelen? Nee, maar normaal, hij gaat niet zo snel naar date. Dat is een beetje moeilijk. Hij is kieskeurig. Vandaar. Als jij een dag een vrouw zou zijn, wat zou je als eerste doen? Ik zou banen, man. Je zou boysbanen? Ja, man. Vind je dat niet een beetje gay? Nee, man. Wat heb jij? Ik zal even plassen. Dat jij die vrouwte standpunt denken, toch? Dus gewoon, zeg maar... Vrouwen houden van banen. Ik weet niet, man. Ja, je hebt gewoon vrouwen die ervan houden, toch? Wat moet je anders doen, toch? Als jij Chimay zou zijn, enige wat jij denkt gelijk, ik moet een boy banen. Nee, ik zou op Cristiano Ronaldo gaan fixen. Nee, maar kijk, dat is nu een beetje gay, man. Wat is de naam van je ex? Jesse. Jesse. En? Waarom is het uit? Ja, het was gewoon niet een goede match, I guess. Maar niks slechts. Zeg gewoon goed. Je zegt gewoon goed. Wie de schuld is het? Sorry? Door wie ging het uit? Door mij, maar ook een beetje door hem. Het is een beetje... Geen vreemd? Nee, waarom zou je dat denken? Doe Weet je niet. like that type of girl? Vrouwen gaan vreemd toch? Mannen ook. Echt? Ja? Ik ben nooit vreemd gegaan. Nou, ik ook niet. Oké, is goed. Wat? Door wie is het uit? Door haar. Nee. They just weren't for each other. It didn't match. It happens. That's Oké, like, shit happens. shit happens. Dat is goed. Waarom praten jullie zoveel Engels eigenlijk? Ja, goed. We zijn international. We zijn... Businessvrouw. Island girls. Island girl. Yeah. Yes mensen, dat was het weer. De 5e aflevering van Ik Heb Je Back. Abonneer op onze YouTube kanaal Gebroeders Wolf. Druk die belletje. Laat een reactie achter. Deel het met je boys, matties, vriendinnen. Deel het met iedereen. En volg ons op Instagram, op Facebook. We hebben ook TikTok. Volg ons daar. We zien je in de volgende aflevering. Mijn naam is Dio. Ciao. Shout-out naar hem. Naar wie? Naar jou. Naar mij, ja, sterk. Naar wie? Naar mijn moeder. Hey mama. Amanda, a.k.a. mama van Jada.